hebt toegelaten. Nou, misschien is niet iedereen op tijd, maar ja, helaas, wij willen toch gaan beginnen. Ik ga ons eerst even voorstellen. Mijn naam is Jordi Verhulp. Mijn collega heeft in de chat al aangegeven dat via de website die wij even aangemaakt hebben voor deze webinar iets over onze achtergrond staat. Nogmaals, mijn naam is Jordi Verhulp en mijn collega naast mij is Ruben van Stralen. Als het gaat om mijn kant, ga ik jullie iets meenemen in de wereld van BI. Ja, wat wij vooraf belangrijk vinden als we kijken naar reporting. Vervolgens zal Ruben jullie meenemen in de wereld van Power BI. En ja, meenemen in het opbouwen van een rapport tot wat meer technische applicaties van de tool. Om tot een dashboard te komen. En daarna ronden we af met ja, een probleemstelling die ik straks ga geven. Dat is eigenlijk mijn deel. Want we hebben hier een cartoon staan. Ik wil ook alle heren en dames even vragen om deze cartoon te lezen. En ja, wellicht, ongeacht waar je hem wel heel grappig vinden, is dit ook wel een beetje de praktijk in onze wereld. En daar ga ik straks iets meer over vertellen. Ik hoop dat jullie ook ons in-depth paper hebben ontvangen. Nou, daar staan wat elementen in over het verhaal wat ik vertel en ook wat Ruben straks gaat vertellen. We gaan een stukje techniek doen. We willen het eigenlijk heel relaxed aanvliegen. Mochten jullie vragen hebben, dan kunnen jullie dat in de chat doen. Wij krijgen een seintje als er specifieke vragen zijn. En ja, mits ze voorhanden zijn en ook bruikbaar, dan gaan we die beantwoorden. Mocht dat niet zo zijn, laat sowieso dan even in de chatbox wat gegevens achter. Dan kunnen wij altijd nog even contact opnemen als bepaalde elementen niet ja, inhoudelijk genoeg waren, of dat jullie vragen hebben of ergens support in willen hebben. Ja, dan zijn wij zeker, staan wij open om daarin te participeren. Nou, de joke is denk ik wel geweest. Dilbert is wel een van mijn persoonlijke favorieten. Maar wat hier wordt geschetst is dat binnen bedrijven ja, heel vaak keuze wordt gemaakt over bepaalde datasets, maar eigenlijk helemaal niks met de realiteit te maken heeft. In zoverre ja, heeft het überhaupt te maken met het succes wat de firma najaagt. Hè? En zijn we dan aan het meten wat ook echt daadwerkelijk bijdraagt aan het succes? Zoals denk ik velen wel herkennen, maken heel veel bedrijven gebruik van rapportages. Maar we moeten denk ik ook af en toe goed bewust zijn van naast de kosten van rapportages, is ja, welke rapportages zijn nu echt effectief? En wil je binnen een firma 100 rapportages hebben? Nou, in onze ervaring ook bij verschillende bedrijven, van groot naar klein, ja, zien we daar toch best wel veel ja, rapporten actief. Ja, de vraag is vaak van oké, wat wil men nu eigenlijk met dat rapport realiseren? Ik neem jullie mee in een industrieprobleem. Even kort. Wat wij zien in dit hele kader, en dat hebben we ook in de in-depth paper aangegeven, is dat ja, het proces aan zich niet altijd transparant is. Wat bedoelen we daarmee? Onvoldoende know-how. Onvoldoende know-how is eigenlijk dat het hele BI wordt gezien als een uitvinding. En dat maakt het heel interessant, want persoonlijk ben ik ook inkoper geweest van BI voor een multinational over heel Europa. En daarin dacht ik persoonlijk ook van, nou, als ik een BI-oplossing aanschaf, ja, dan zal het helemaal goed moeten komen. Maar toen kwam ik erachter dat BI geen uitvinding is, maar BI is echt een proces. En het proces wordt eigenlijk gedeeld tussen mensen, het object, de techniek en de processen. En wat ik ook merkte, is dat we vaak vanuit de bedrijfskunde niet altijd de focus hebben op het risico. Dat wil ik even toelichten. Wat vinden we daar nu in belangrijk vanuit Summerview Consultancy? Namelijk, wij vinden het geen probleem om risico's te lopen. We vinden het wel een probleem als wij risico lopen en we weten niet hoe groot het risico is. Vandaar dat wij eigenlijk vaak vertrekken vanuit een risicoanalyse. En ja, de firma's van Coca-Cola, et cetera, die hebben echt niet allemaal een enterprise data warehouse staan. En die zijn ook niet groot geworden op dat soort elementen. En ja, het is toch ook zeker vanuit de financial pet, ja, soms gewoon best goed om risico te nemen. Je hoeft niet overal een tien op te halen.
Het tweede punt is focus op innovatie, wat ik net eigenlijk ook aangaf. En in onze in-depth paper gaven wij al aan dat we sprake hebben van asymmetrie. En eigenlijk asymmetrie in de informatie. Dat ga ik nog even heel kort toelichten, dat is toch een heel belangrijk punt. Wij hebben in onze in-depth paper ook gesproken over het wegbrengen van de auto bij een garage. Nou, iedereen herkent dat wel. En wat daar vaak sprake van is, is dat de monteur meer en betere informatie geniet dan degene die de auto wegbrengt. En dat maakt het heel interessant, want waarom? In de praktijk in onze business gebeurt dat ook heel veel. Dus de business bepaalt eigenlijk waar zij succesvol in willen zijn. En vervolgens zou IT dat moeten faciliteren. Ja, de vraag is wat is business in staat om goed aan te geven wat het succes inhoudt? En kunnen we daar ook goed op meten? En IT is veel meer op het object geconcentreerd. En daarmee moeten we dus weer de link maken naar de business en ook kijken of we dezelfde taal spreken. Nou, daar zijn wij dus eigenlijk mee bezig om dit industrieprobleem op te lossen. Daar zal ik aan het einde van deze presentatie meer over vertellen, om tot de conclusie te komen. Nou, punt 3 is dat er tegenwoordig heel veel gesproken wordt over data governance. Nou, dat is hartstikke mooi. Data governance is redelijk jong. Het conceptueel model vanuit de wetenschap is vorig jaar in augustus uitgekomen. Nou, dat zegt al wat, hè, hoe weinig informatie we daar eigenlijk nog over hebben. Er is wel heel veel informatie bekend, dat is heel groot. Je ziet veel bedrijven van, ja, die daar iets in willen doen. Maar wij zeggen eigenlijk altijd, hou het nou heel klein. En zeker als we het straks over rapportages gaan hebben, komen we daar juist op de kern om vanuit klein te vertrekken. Wat wij zelf doen is, wij werken met data expertise, vooral om transparantie te genereren tussen deze twee werelden. De asymmetrie, vooral de informatie asymmetrie weg te halen. En we sluiten daarmee de gap van IT naar business. Nou, hoe verkoopt men het nu eigenlijk? Hier een heel mooi dashboard. Maar wat staat hier nou eigenlijk? Hè? En ik ben er zelf achter gekomen toen mij dit werd verkocht. Ja, dat wil ik ook. En het zou toch niet moeilijk moeten zijn. Dat bleek in de praktijk wat anders. Want we moesten X en we moesten Y en we moesten dimensioneel modelleren. We moesten DTW-huis bouwen en we moesten van alles en nog wat doen. En eigenlijk hebben we onze oude deelbeurt weer. De meeste bedrijven gebruiken Excel, gebruiken gewoon op de pie charts, gebruiken gewoon de lijndiagrammen. En dat dateert uit 1980. Misschien nog wel eerder. En dat maakt het voor ons gewoon heel interessant. Waarom? Omdat als we kijken wat erachter zit, waar ik net mee begon, is eigenlijk het element van, om bij een rapport te komen, we hebben allemaal data sources, data movement, zoals we dat dan noemen, bouwen we eventueel een data warehouse, materialized views, allemaal heel interessant, technisch, we weten er wel wat van, ETL, extract, transfer, loading, CEP, dan gaan we echt naar complex event processing, kennen we allemaal, maar dit zijn allemaal dingen die nodig zijn om uiteindelijk tot een rapport te komen. Data layers, business layers, dimensional layers. Ja, onze vraag is, wie begrijpt dit nu? Vanuit de business gezien. Nou, en dan zien we wel vaak van, dit is toch iets anders dan we hadden gedacht. En heb ik nog voor jullie platgeslagen. Dan gaan we zo over naar de presentatie van Ruben. Hier is weer de vraag, als ik hem platgeslagen heb, de icon die ik net liet zien, zien we van links naar rechts eigenlijk de flow, hoe data wordt bewogen. Van data sources wordt het ontsloten, een stukje data movement, doen we wat ETL. We kunnen daar verschillende modellen opbouwen, inbound, inbound. We kunnen datamarts maken, noem het maar op. We gaan dan naar onze mid-tier service, een online analysis platform, daar staat Olaf voor. En ja hoor, we gaan Power BI, ClickView, Tableau, kunnen we aansluiten op die bronnen. Het belang hiervan is dat wederom begrijpt de business dit. En wat wij heel belangrijk vinden, en dat is ook straks richting onze clue, is dat als je dit bouwt en als IT gaat faciliteren, kent men het kritische succes. Heel veel mensen kennen wel KPI's, key performance indicators. Maar wat zijn nou de kritische succesfactors, de CSF's, zo wel genoemd? Hoe willen we die bereiken vanuit de business? Wat zijn de business requirements? Wat zijn de rules
En wat belangrijk is, is tegenwoordig zien we ook vanuit finance, JSOC, IFRS en dat soort kanten, accountantskantoren, ja, die zeggen wel van ja, leuk al die rapportages en wat wij in ons jaarverslag weergeven, maar zijn alle regeltjes wel toegepast in het ETL-domein? Hoe staat het daar bij het DT Warehouse? Wat voor formules worden daar gebruikt? Doen we daar wel volume keer prijs? Nou, dan kom ik aan het einde van deze webinar, moet ik eigenlijk zeggen, kom ik daarop terug, hoe wij daar naar kijken. We gaan nu inzoomen op puntje 3. Als je iets gaat doen, laat. Puntje verder. Ja. En dan wil ik graag het woord geven aan Ruben van Stralen. Hij is onze BI reporting specialist. Hij gaat jullie meenemen in dashboarding. Deze keer zijn wij gefocust op Power BI. En ja, ik wil jullie veel plezier wensen met het verhaal van Ruben. En dan zien jullie mij straks weer terug. Nou, een hele goede middag. Mijn naam is Ruben van Stralen. Ik ben een BI-ontwikkelaar. En ik... Oh, kijk, Bert Sanders komt ook nog in de meeting. Welkom, Bert Sanders, in de meeting. En ik ga jullie even meenemen. Oh, wacht even, jullie zien op de PowerPoint. Dat is niet te bedoeling. Kijk, als het goed is, zien jullie nu het prachtige applicatie Power BI. Nou, voordat je überhaupt, je hebt je datamodel concreet, en wil uiteindelijk die data omzetten in informatie, inzichten en sturing. En belangrijk is, als je van tevoren begint überhaupt met het ontwikkelen van het rapport, dat je voor jezelf als een rapportontwikkelaar ontzettend goed scherp hebt welke elementen van invloed gaan zijn om uiteindelijk jouw succes te meten. Ik heb al wel bij organisaties gezien dat ze tientallen rapportages hebben met allemaal mooie tabellen. En vervolgens dat er misschien één of twee personen die zijn die het gebruiken, maar voor de rest er niks mee wordt aangedaan. En dat is natuurlijk zonde, want ja, rapportages ontwikkelen kost veel tijd, kost onderhoud. Je moet ook rekening houden dat alle data elke keer wordt ingeladen. Dus ja, het is dus in principe heel belangrijk dat je dat voor jezelf scherp hebt. Je kan beter kwalitatief goede rapportage hebben waar het succes goed in is en waar je goed kan op inzoomen, dan kwalitatief heel veel rapportages te maken. Ik ga jullie vandaag even meenemen. We zijn vandaag, gaan we twee dingen doen. We gaan samen een rapport bouwen. We zijn vandaag een fietsenwinkel. En wij hebben als fietsenwinkel het succes gedefinieerd dat wij hoogwaardige producten gaan leveren. En een manier om dat te gaan meten, dat we als organisatie hebben gezegd van ja, wij hebben hoogwaardige producten en we willen niet dat het een verkorting daar wordt gegeven, want wij geloven al dat ons product hoogwaardig is, dat het al goed, dat wij daarvoor geen korting hoeven te geven. Nou, jullie zien het al, dit is de applicatie Power BI. En ik heb even een plaatje heel kort voor de architectuur. Hoe zit, hoe gaat Power BI om met de data? Nou, het maakt in principe niet uit in hoeverre je volwassen staat in je organisatie met datamodellen. Heb je nog alleen Excelletjes of heb je al een hele Cubus modellen? Met Power BI kan je die op alle niveaus kan je die ontsluiten. Nou ja, dit is Power BI Desktop. Die kan je in principe zelfs gratis downloaden, daar heb je geen licentie voor nodig. En uiteindelijk is het natuurlijk wel de bedoeling dat je die rapportage deelt. En dat is, dan kom je met de Power BI Online Services. En daar heb je in principe wel een licentie nodig. En het mooie van Power BI is dat het allemaal niet zo duur is. Dus het kost een tientje per persoon. Dus qua BI-oplossing is dat niet een hele oplossing. Die kan je uiteindelijk delen met verschillende mensen. En ik heb ook nog een poppetje met een Excelletje, want vanuit daar, je hebt altijd mensen die zelf nog willen weer gaan verder willen gaan analyseren. En vanuit daar kan je ook heel makkelijk de datamodellen die je al in Power BI hebt, ook weer verder gaan analyseren. Als je Power BI opstart, in principe kom je op een hele lege pagina. Ik denk, nou, als je daar iets in wil maken, is het vrij bijzonder. Maar ik laat je zo, zometeen ga ik jullie meenemen in hoe krachtig eigenlijk deze tooling is om iets te presenteren. Nou ja, waarmee gaan we natuurlijk beginnen? Dat is natuurlijk de data importeren. En je ziet al hier dat je hele veel verschillende bronnen hebt
om data mee te ontsluiten. Excel kennen we, SQL Server, misschien wat flat files. En als ik u even door de lijst meeneemt, en dat vind ik persoonlijk een van de mooiste dingen ook van Power BI, het is een gigantische lijst hoe je in één keer verschillende bronnen kan ontsluiten. Je hebt verschillende database systemen, kan dingen, verschillende dingen uit Azure, ERP pakketten, noem het maar op. En het is dan heel makkelijk om in één keer te ontsluiten. Vandaag, onze fietsenwinkel is al qua volwassenheid goed op orde. We hebben een feitenmodel ontwikkeld. En die kunnen we in één keer verbinden met een SQL Server. Ja, wacht even. Dat ik niet helemaal opstellen. Om heel even de server vinden waar we mee gaan verbinden. En bij deze eerste stap dat je verbindt, komt er al een hele belangrijke beslissing die je moet nemen in Power BI. Of jij data gaat importeren of een direct query gaat zetten. En wat zegt dat nou? Nou ja, importeren zegt, nou, de data komt in het rapport zelf. Nou, dat kan je dan ook online, kan dat 3 keer, 4 keer verversen. En het mooie is dat hij dat dan allemaal van tevoren berekent. En je rapport is over het algemeen ook een stuk sneller. Je hebt ook direct query. Nou, ja. dat kan je eventueel gebruiken als je echt gesloten aan data hebt, dat Power BI niet al met het... Waarmee jas je aan? Even alle mensen. Blauw bloesje. Nee, blauw broek. Ja? Heb je toch van de week opgedaan, Harry? Van de week opgedaan? Heb je van de week opgedaan? Sorry, ik heb blijkbaar nog niet iedereen gemute. Dus direct query kan heel krachtig zijn als je echt live op de data wil en moet sturen. Nadeel is dat het meestal wel traag is, want als jij berekeningen gaat uitsturen, dan gaat hij dat eerst weer op de omgeving opvragen. En dat kan voor de nodige vertraging veroorzaken. Nou, we gaan vandaag een rapport maken over sales. We willen eens kijken of wij natuurlijk genoeg winst maken. En dan hebben we hiervoor de feit reseller sales. Nou, wat zegt nou een feit? Nou, in feit staat eigenlijk al jouw meetwaardes in. Nou, je kunt bijvoorbeeld zien wat de salesprijs is geweest, wat de productkosten is geweest. Maar ja, het zegt nog niet heel veel hoe het is gemeten. En je ziet wat sleutels van employee key en currency key. Maar ja, daar kan je natuurlijk niet echt op sturen. En als je een goed model hebt, al een goed datamodel hebt, kan je al heel krachtig, als je select related tables doet, kan in één keer zien, deze dimensies heb ik nodig om uiteindelijk op te rapporteren. Dus nu kun je ook op basis van employee, kan je bijvoorbeeld op naam, op datum, kan je bijvoorbeeld op jaar, uiteindelijk de data laten zien. Nou, als je datamodel in orde is, kan je het meestal laden, maar je hebt niet altijd, soms heb je ook nog dat je data moet bewerken. En Power BI heeft een hele krachtige tool, dat heet Power Query, en daar kan je nog eens data mee manipuleren, verversen of verbeteren. Nou, laten we voor nu zeggen van, de first name en last name. Dan kunnen we één naam voor gebruiken. We hoeven geen twee kolommen te gebruiken. En je tapje transform. Kan je ze samenvoegen. En voilà. Je hebt één. Iemand vraagt of SQL duurt te gebouwen zijn met de rapportagebehoefte in het achterhoofd. Wat? De vraag die binnenkomt is dat SQL dient om gebouwd te zijn met een rapportagebehoefte in de achtergrond. Ja, in principe wel, anders heb je ook geen data warehouse, ja.
Maar je kan natuurlijk ook verschillen. Je hoeft niet alleen Power BI te gebruiken. Je kan natuurlijk ook, als je al een goed datamodel erachter hebt, kan je die eventueel ook gelijk aansluiten op Excel of al natuurlijk andere visualisaties tooling. Maar ja, dat moet van tevoren al goed al in elkaar steken. Nou, wat ik zag net bij mezelf, ik heb de kolomnaam merge gebruikt. Nou ja, dat zegt niet van wat. Het mooie is, je kan heel makkelijk terug, als je ook meerdere stappen in het transformatieproces hebt gemaakt, kan je ook heel makkelijk zeggen van, we gaan even terug en maken hier full name van. Nou, wat je wel ook kunnen doen, alle data dat je importeert, neemt je natuurlijk ook mee. En dat kan natuurlijk af en toe wat groot, worden. Dus je wilt ook niet dat het te veel, dat je te veel kolommen, et cetera, meeneemt. Plus, nou, laten we zeggen, deze employee, we hoeven niet te weten wat het een emergency contact persoon is. Daar gaan we niet op sturen. Nou ja, de sicknessdagen, dat lijkt me ook niet echt relevant om op dit rapport te sturen. Dus kunnen we heel eenvoudig werken. Nou, meestal ben je wel even tijd aan kwijt om dit hele datamodel een beetje goed in elkaar te steken. Maar daar gaan we niet te veel tijd aan besteden, want we natuurlijk een mooi rapport in elkaar zetten. Nou, gaan we deze laden. Het is gelukkig dit keer niet zo heel veel data. Dus in 2 seconden heeft hij nou een keer alles neergezet. Oké, hij maakt verbinding en... Hoppakee, alle data staat erin en je ziet in één keer ook alle kolommen dat ze prachtig zijn geïmporteerd. Maar voordat we aan de slag gaan is één ding heel belangrijk. Ik heb net ook al verteld dat het in feite afhangt van verschillende mensen om wat te zeggen over de meetwaardes. Dus jouw model moet ook goed in elkaar zitten. En links zie je nog eens het tapje om alles aan elkaar vast te knopen. Nu is Power BI zelf al zo slim als die weet welke sleutelnamen, als de sleutelnamen op elkaar lijken, om die automatisch al te verbinden. Nou, wat ik net ook al zei, een feit heeft eigenlijk op regelniveau 1 attribuut van een dimensie. Dus een order wordt bijvoorbeeld door 1 employee verkocht en op een order staat 1 product. Dus daarom staat er ook 1 of veel relaties. Je hebt nog andere type relaties, maar daar kunnen we een andere keer wat dieper op in waarom je die eventueel zal gebruiken. Eén ding waar ik weet wat al van tevoren fout gaat als die hier verbindt. Je kan als feit wel eens wat meerdere op verschillende date niveaus rapporteren. En ik zie bijvoorbeeld dat deze verbonden is met de due date, dus vervaldatum. Wat gebeurt er straks als ik het jaar selecteer en de sales, dan gaat hij op basis van sales, op basis van vervaldatum doen. Willen we dat? Nee, dat willen we niet. Wij willen natuurlijk rapporteren op basis van orderdatum. Dus kunnen we die heel eenvoudig wisselen. Order date key. Hoppakee. Nou, wat hebben we nu eigenlijk gecreëerd? Want we hebben nog steeds een gigantisch blank scherm. Nu kunnen we heel eenvoudig de sales amount selecteren. Nou, hij maakt er in principe als je hem al, je kan gewoon slepen en naar het scherm toe brengen. En hij maakt al gelijk heel eenvoudig een baatjaar van de naam. Alleen de sales amount zegt niks. En kunnen we natuurlijk misschien het product naar erbij zetten. Slepen er ook in. En hoppakee, je ziet per product wat de sales amount is geweest van onze fietsenwinkel. En hier, ik heb net het tapje even geopend van visualisaties. Ja, we hebben wel basisvisualisaties. Je kent ze wel, de barcharts, linecharts, de prachtige piecharts die we met z'n allen niet gebruiken. Wat KPI-kaarten. Je kan ook wereldkaart gebruiken. Als die kan laat ik straks ook nog wel zien. En nog wat mooier vind ik altijd van Power BI, mocht je dit onvoldoende visuals vinden, is nog een hele marktplaats met visuals die je nog zelf eens kan toevoegen. Gaan we voor nu even niet doen. Nou, we gaan voor nu even een eenvoudig dashboard ontwikkelen. En we willen natuurlijk de sales amount.
Nou, er staat ook een sourcebalk, want we hebben best wel wat velden. En als ik niet altijd weet wat ik moet hebben, kan ik dat gewoon hier opzoeken. Sales amount, ik wil de totale sales amount weten. En misschien is het ook wel even leuk om de sales amount ten opzichte van vorig jaar te weten. En dat kan je bijvoorbeeld doen. Power BI heeft een hele krachtige rekentaal, dat is DAX. En daar kan je calculaties in maken. En heel vaak wordt dat gebruikt om bijvoorbeeld tijdscalculaties te maken of dingen met elkaar te vergelijken of andere berekeningen. En ik zou er een paar voorbeelden van laten zien. Nou, weer terug naar de factory seller sales. Kan je hier met dubbele puntjes en zeg je nieuw measure. Nou, komt hier een prachtige balk tevoorschijn en hier kan je dan je berekening maken. Nou, ik zet ze altijd iets van een dollarteken of een winstteken om te zeggen wat voor eenheid is die berekening. En we zeggen sales amount last year. Dit is de naam van jouw calculatie. Voorzetten een isje neer en nu kunnen we een berekening erin zetten. En voor mensen die Excel gewend zijn, is deze taal heel eenvoudig ook al te begrijpen. En wat er ook mooi is aan DAX is dat het al heel eenvoudig laat zien wat jij moet toevoegen. Nou, wat willen we even doen? We willen de sum van de sales amount. Oh, een lampje verward. En we willen die met vorig jaar vergelijken. En als je nu even comma doet, zie je al alle opties die je eventueel kan gebruiken om je berekening te filteren of iets dergelijks. Nou, same period als last year. En dan moeten we de datumdimensie toevoegen om het met vorig jaar te kunnen vergelijken. En hoppakee. We hebben onze eerste berekening. Nou, kan ook heel makkelijk met Ctrl-C, Ctrl-V de visuals eventueel kopiëren. Slepen we deze erin. Oh. Sales amount last year en die staat nog steeds op 80 miljoen. Waarom is dat? Omdat we natuurlijk nog helemaal geen jaar geselecteerd hebben. En je kan heel eenvoudig data filteren op twee manieren. In principe zit er hier zo'n mooi paneel filters. En daarmee kan je op basis van visueel, de page zelf of voor alle pagina's kan je zelf filteren. Maar wil je het gebruik wat gebruiksvriendelijker maken, is er ook nog een custom visueel. En daar kunnen we dan ook het jaar in zetten. Ja. En hij maakt er automatisch een slice van. Ben ik zelf niet zo fan van. En dan maken we een drop-down van. Zeggen wij heel eenvoudig 2012. En hoppakee, we hebben nu de data van 2012. Nou, misschien is het nog leuk om de winst uit te rekenen. Dat kunnen we ook heel eenvoudig doen. Winst is sum van de sales amount min de sum van de... En je ziet al, ik hoef niet de hele naam. Als je denkt, het heeft iets met kosten te maken, kan je iets met kosten erin zetten. En hij vindt het automatisch al op. Nou, de winst. En misschien nog even de verhouding van winst ten opzichte van de omzet. Nou, kunnen we even. Winst is defined. Hebben we daar de nummer van? Dan zeggen we. We hebben net al de meetwaarde winst gebruikt. Die meetwaardes kan je vervolgens weer hergebruiken. Dus je hoeft niet weer helemaal opnieuw erin te zetten. En dit gaat even niet goed. Oh, ik wil het allemaal opslaan. Dat hoeft nu nog niet. Winst. En dan hebben we dan door sum.
sales amount. Kan je nog eventueel, hij zegt nog alternate results, kan je nog doen als die bijvoorbeeld deel toneel. Dan is er niks, dan kan je nog zeggen, wil je nog iets anders qua waarde dan inzetten. Dus voor nu hoeft dat niet. Nou, hebben we nu al heel eenvoudig een paar meetwaardes gemaakt waar je al een stuk beter overzicht hebt van wat kunnen we erin meten. Nou, wat ik meestal zelf altijd een beetje doe om het rapportage wat beter overzichtelijk te maken. Je hebt wat buttons. Je kan bijvoorbeeld even een soort balk maken waar je dan je KPI's en eventueel je filters inzet. En wat ik dan wel eens doe, is deze wat transparanter maken. De lijn doen zo weg. En net als andere Microsoft producten kan je dit wel bekend voor. Kan je dan in de achtergrond zetten. Dan maak je eigenlijk van de kleur nog niet zo mooi. Doe een beetje zo. En voilà. Een beetje een balk. Laten we kunnen neerzetten. Nou, we hebben nu producten. Misschien willen we nog eventjes weten wat het per wat kleur, wat bijvoorbeeld de kleuren doen. Yep. En misschien nog even een tijdscalculatie. Hoe de omzet is geweest door het jaar heen. Dan kan ik heel eenvoudig hier. En dat is ook een mooie. Je hoeft alleen aan te klikken. En hij weet al vaak al automatisch waar die moet terechtkomen. Zet je de winst. Nou, nu pakt hij op 2012. Ik heb de datum tabel gebruikt. Die pakt automatisch als hiërarchie jaar, kwartaal, maand, dag. Dan heb je die mooie drie pijltjes, of twee pijltjes zijn het. En dan kan je erop inzoomen tot op dagniveau. Nou, wat maakt Power BI dan ook nog zo krachtig er ook in? Dat is de gehele interactie. Dus wil je bijvoorbeeld nu weten van, nou, deze fiets doet het wel goed. Nou, om welke kleur gaat het? Welke kleur verkoopt dan goed? Nou, zie je bijvoorbeeld zilver. Hoe heeft de winst door het jaar heen veranderd dan mee? Maar het kan ook andersom. We kunnen ook zeggen rood. Welke fietsen zijn dan dat geweest die goed verkocht hebben? En hoe is de verkoop door de verloop van het jaar dan heen geweest? Nou, in principe kan je dit dan publiceren online en dan delen. En ik laat nog even kort zien hoe je dan een krachtig rapportage erin ontwikkelt. En daar eenvoudig op kan dooranalyseren. Dit is de online omgeving. In principe heb je wat werkruimtes. En per werkruimte kan je dan rapportages delen, mensen uitnodigen. En het hele rattenplan. Nou, in verband met de tijd zou ik er niet te veel aandacht aan besteden. Maar 15? Oh, ik stond 5. Oké. Ik kan er wat extra tijd aan gaan spenderen. Nou, in principe heb je gewoon een werkruimte. Daar kan jij mensen toevoegen. En je kan bijvoorbeeld mensen zeggen van, nee, deze mogen alleen informatie zien. Sommige mogen mensen mogen rapportages publiceren. En dan ben je in principe dan helemaal vrij in. Nou, in principe als je werkruimte opent, kom je op dit scherm. Persoonlijk vind ik dit gigantisch chaotisch, want je ziet dan datasets, rapporten en dashboards. Maar Microsoft heeft nog een ander mooi scherm. En dit laat prachtig zien waar ook je ziet ook nog eens je bron daar, waar je brondata vandaan komt voor de rapportages. Want je kan natuurlijk ook, ik heb het nu op één bron aangesloten. Het kan ook zijn dat je op meerdere bronnen aansluit, dat je bepaalde rapporten op verschillende Power BI datamodellen aansluit. En soms kan je heel makkelijk dat overzicht verliezen. En dit vind ik altijd superkrachtig dat het in één overzicht laat zien wat er aan de hand is. Ja, in principe, als we een beetje wat meer werk hadden gedaan, komt het er een beetje zo uit te zien. En hier kunnen we al heel makkelijk gaan analyseren hoe de landen ervoor staan. Nou, wij willen wel eens even gaan koekeloeren in Europa. Hoe de sales daar verlopen.
Nou, we zien bijvoorbeeld Engeland, dat gaat wel goed, ook een winst. Frankrijk ook. Hey, onze oosten buren, die maken een gigantisch verlies. Nou, klikken we op de oosten buren en ook in de landkaart zoomt hij in één keer in. En dat is niet omdat ze daar zitten, maar dat is omdat het de middenstip van Duitsland is. En dan zien we daar rechts, zien we dan ook de touringbikes dat die het gigantisch slecht doen. En een van de krachtige dingen ook van Power BI is ook het dooranalyseren, een stukje het storytelling in het rapport ook zelf. Dus we kunnen nu zeggen van, nou, ik wil wel eens verder uitzoeken wat die touring, wat er waarom het zo slecht gaat bij die touringbikes op basis van de van Duitsland die we net geselecteerd hadden. Nou. Druk op productanalyse. En alle criteria die we hebben meegenomen, die neemt hij vervolgens ook mee voor dit overzicht. Nou, en nu zie je al heel snel van, nou, dit product heeft het 7000 verkocht. Productkosten zijn 14.000. Lijkt me toch een zwaar verlies. En alles zoomt mee en we kunnen dan heel snel al bepalen van, hey, dit is onze verkoper, Rachel, en we moeten Rachel maar eens even contact opnemen wat er aan de hand is. Zoomen we even overheen. Oh, dat werkt nu in één keer wat minder goed. Ah, kijk, daar is die. Zoomen we even overheen en met de tooltip, wat een krachtige een tooling is in Power BI, kan je in één keer laten zien van, dit is de nummer, laten we Rachel eens even bellen wat er aan de hand is. Maar goed, nu hebben wij op winst gestuurd. En was nou niet echt het succes wat wij in de organisatie van de fietsenwinkel gedefinieerd hadden. Want dat was natuurlijk niet te veel korting geven en we willen een hoogwaardig product hebben. Dus als we daarop willen sturen gaan... 10? Oh. Dan laat ik misschien nog heel even nog een ander dingetje zien. Als ik nog wel iets extra tijd heb. Nou, dit is het rapport zelf. Wat je dan ook nog hebt, is een stukje dashboard. En wat zegt dat stukje dashboard? Dat kan ik wel heel snel laten zien. Je kan onderdelen van jouw rapport zelf kan je aan een dashboard vastmaken. Nou, zeggen we hebben al een bestaand dashboard. We willen... Nou, misschien laten we even, want hij neemt ook de criteria mee. We willen bijvoorbeeld, we hebben net Europa, we willen van Amerika ook de winst weten. Die zetten we dan op een dashboard vastmaken. Nou, waar komt dat dan terecht? Dit is niet helemaal wat ik wil. Hij pakt gelijk de mobiele versie, maar... Maar in principe hebben we dan hierop neergezet. En dit is een sales dashboard wat je ook voor meerdere rapporten eventueel kan gebruiken. Dus je kan in één overzicht misschien maken een stukje sales, een stukje inkoop, een stukje voorraadwaarde. En dan kan je heel snel zien. Is een vraag. Een vraag binnen. Ja. Of deze doordeelrapporten ook vooraf gedefinieerd moeten worden, dat blijkt niet zelf. En hoe bedoel je met doordefiniëren? Dus als je een doorbeeldrapport maakt, moet dat allemaal van tevoren vastgesteld worden? Ja, nou, die pagina heb ik dus zeg maar zelf gemaakt. Om daar inderdaad wat meer informatie over te vinden. Die moet je wel inderdaad van tevoren definiëren als jij wil inzoomen op bepaalde categorieën of data. Ja. Om een voorbeeld van te maken? Nee, ja, de drill-down ben ik wel even mee bezig inderdaad. Wat misschien nog wel leuk is, wat ik nog wel eens doe. Je hebt hier ook, als we teruggaan naar dat rapport wat we aan het ontwikkelen waren. Je hebt nog een stukje tooltips en daar kan je nog misschien wat extra informatie in kwijt. Dus we kunnen bijvoorbeeld zeggen van, we hebben product en we hebben een... Misschien wil je productbeschrijving of wil je nog... We willen misschien nog het aantal, nou, we hebben hier nog geen voorraad, maar we hadden misschien nog wat voorraaddingetjes erin kunnen zetten. En dan kunnen we er overheen zoomen en je ziet in één keer, hoppakee,
dit is de productbeschrijving, zoveel zijn qua aantallen verkocht. Maar je kan bijvoorbeeld ook je voorraadwaarde er nog in zetten om te kijken van hoeveel er nog in staan. Dus zo kunnen we heel eenvoudig dan wat extra informatie tonen. Let wel op, deze informatie moet je dan wel elke keer weer misschien eventueel herberekenen. Dus je rapport kan eventueel wat trager op worden. Zag ik nog een vraag of... Oké, dan nog een handje zacht. Nou, wat ik net al zei, weer terugkomend op het dashboard. Dit kan je dus verbinden naar verschillende rapportages. En de bedoeling is natuurlijk dat je eigenlijk in dit dashboard jouw succes definieert. Dus wat is je winst, wat is je korting, even zo'n stukje voor, wat alarmbellen als een stukje voorraad er niet goed is. En wat dit dashboard, wat ik mooi vind aan dit dashboard, wat nog extra kan, wat je niet in de rapportage kan, is waarschuwingen maken. En je kan bijvoorbeeld, kan natuurlijk heel belangrijk zijn, en zeker in, misschien minder in sales, maar bijvoorbeeld aan de IT-kant, als er wat omvalt, of er iets niet lekker loopt, data is niet goed verwerkt, kan je hiermee een waarschuwing ingeven en kan je neerzeggen als het over een bepaalde drempelwaarde gaat, dat mensen geïnformeerd worden. Of zelfs, je hebt ook nog, Microsoft heeft ook nog Power Ultimate, en kan je een heel proces nog gaan activeren. Op het moment dat er een waarde is geactiveerd, moet je die mensen mailen, moet er misschien iets worden afgevuurd. Dus ja, het is niet alleen, Power BI is natuurlijk dus niet alleen dat je zelf analyseert, het kan ook nog proactief acteren als er niet iets goeds gaat. Nou, dan gaan we weer terug naar het succes. Want ja, we zagen net, de Duitsers maakten niet zoveel winst, maar we zijn ook eigenlijk wel benieuwd of ons streven wordt behaald. En we hebben hier een KPI-overzicht gebruikt voor per land om te kijken hoe ze het doen. En ook hoe we het qua kortingsmarge doen, geven we niet te veel korting weg. En we zagen bij de Duitsers, nou, we hebben als organisatie gezegd niet meer dan 5 korting. Maar een beetje, maar niet te veel. Nou, Duitsland doet het op zich op dat niveau, hoewel het wel niet zoveel winst heeft gemaakt. Kortingsmarge is prima. Maar we zien bijvoorbeeld wel in Engeland dat die, hoewel ze winst hebben gemaakt, al een gigantische korting hebben gegeven. En dat is niet het streven waar wij naar waar we willen. En dat is toch de vraag hoe dat er komt. En dit kan Jordi jullie verder toelichten. Ja, dankjewel Ruben. Het is precies het punt wat we eigenlijk willen maken, dat Power BI is iets wat ontzettend sterk is. Ruben heeft jullie meegenomen, even met maar heel korte tijd, om belangrijke aspecten te laten zien wat in Power BI allemaal van toepassing is. Het snel kunnen inladen van data. Ruben heeft ook aangegeven, als men met Excel, hè, we weten dat in de business wordt gewoon heel veel met Excel gewerkt. Ja, wij zeggen vanuit ons bedrijf van doe dat vooral, maar doe dat op een verantwoorde wijze. Nou ja, dat is waar wij ook adviezen in verlenen en dat ook opbouwen. Maar Power BI biedt zeker de mogelijkheid om ook die data toe te voegen. Verder heeft Ruben ook aangegeven, vooral in het begin, van ja, maar wat is nou je succes van het bedrijf? En hebben we nou een overzicht gecreëerd als we keken naar het eerste of het tweede dashboard met de vlaggen van Europa, Amerika, dat je daarin kan klikken. Maar er staat heel veel data in. En er staat dan een overzicht waarin bijvoorbeeld Duitsland lage omzet heeft, Amerika en Engeland heel erg veel. Maar ons streven van dit product, wat wij in het begin hadden aangegeven, is van ja, we willen dit product verkopen zonder kortingen te geven. Want wij zeggen eigenlijk, als je een goed en kwalitatief product hebt, hoeft dat eigenlijk geen korting. Nou, in dit scenario en in dit laatste overzicht, dan zie je dus eigenlijk dat Duitsland op dat punt heel erg goed doet. Nou, het vraagstuk is in deze, wat wij erg belangrijk vinden als je dashboards maakt, wat is nou je succes? Wat wil je nu uiteindelijk meten? En kan nu de manager van United States, waar dan een hoge verkoop staat, kan die op één oor gaan slapen? Of betekent het dat hij zoveel kortingen heeft gegeven en wel heel veel afzet heeft gecreëerd, maar daardoor eigenlijk de brand value, zoals we dat zo mooi noemen,
eigenlijk afbrokkelt in de loop der tijd en misschien over een paar jaar niet meer succesvol is. Nou, dit vinden wij nu kernelementen die wij erg belangrijk vinden. En een ander kernelement is wat Ruben ook aangaf. Power BI werkt heel erg goed als je basis heel erg sterk is. Basis sterk te krijgen is vooral dat je eigenlijk, waar ik mee begon, je opzet van je data op een bepaalde manier faciliteert. En wat wij ook belangrijk vinden, dan gaan we even terug naar onze presentatie. Ik had jullie ook beloofd dat ik een oplossing zou geven op op het industrieprobleem. En als het goed is, zien jullie nu dit scherm. Dat zou die andere zien, maar wij zien het aan het. Joost, die Bergstandvisie. Ja, oké. Okay. Kan niet verder. Ja. Nou, dit is een stukje techniek. Eigenlijk heeft Ruben jullie een stuk laten zien. Hier rechts onderin laat ik met de muiscursor zien. Is de visualisatie waar Power BI op aansluit. Nou, we hebben hier allerlei brondatabases. En eigenlijk wat ik in mijn plaatje in het begin liet zien, dat waren 5 stapjes. Data ontsluiten, ETL'en, data opslaan, vervolgens voorbereiden en dan via de presentatielaag deze kant inzichtelijk te maken. Maar we willen eigenlijk vanuit de business, en IT wil dat ook, weten waar ons succes is. En wat wij nou belangrijk vinden binnen de firm. Hoe gaan wij nu meten of wij het succes wat wij nastreven ook daadwerkelijk wordt behaald? En faciliteren we daar in ons systeem ook over? Dus eigenlijk wat we willen weten is hier op bepaalde punten, vooral in de ETL-laag, wanneer we de data binnenhalen, is bijvoorbeeld voor de business de vraag, ja, doen we daar wel prijs keer volume overal? Is dat wel goed verzorgd? Hebben we daar inzage in? Is die data betrouwbaar? Is die data ook herleidbaar? Kijk, Ruben die ging net inzoomen in zijn rapport. En we hebben dan drill down en drill through. Dus je kan naar verschillende niveaus kijken. Maar je wil dus weten of ook in elk niveau wel de granulariteit, zoals wij dat noemen, van de data goed is. En je wil ook weten dat als de business eenmaal actief is en het succes heeft gedefinieerd, dat ook IT dat heeft gefaciliteerd. Nou, het voorbeeld wat in onze in-depth paper lieten zien is het wegbrengen van de auto. En daarin had ik persoonlijk bijvoorbeeld aangegeven, ja, ik wil een hele uitdagende rally rijden. En ja, bij uitdagend ga ik er standaard vanuit, ja, dat is flink scheuren, het heel veel kilometer per uur door de bocht. Dus die auto die moet wel sportief opgesteld worden. En ja, die monteur die heeft zijn best gedaan en die levert die auto tip-top af, niks mis mee. Maar die heeft hem op de comfortstand gezet, want die dacht van ja, meneer Verhulp, u wilt een uitdagende rally. Ja, dus u zal wel heel veel kilometers maken, dus wilt u relaxed achter het stuur kunnen zitten. Nou, waarom is dit verhaal nu zo belangrijk? Je wil eigenlijk als business in staat kunnen zijn dat bij de data beschikbaarheid, wanneer dat wordt verwerkt, ETL, in de data warehouse, in de data marts, wil je eigenlijk weten of de opstelling die je als bedrijf, als business, als succes definieert, ook daadwerkelijk daar zo is ontwikkeld. Nou, wat is daar nu van belangrijk? Je wil ook van tevoren weten van, als ik die auto wegbreng, welke risico's wil ik eigenlijk wel lopen? Sommige risico's die vind ik gewoon helemaal niet erg. Hè? Dus ja, misschien is die auto op sommige punten niet helemaal perfect meer te krijgen, omdat ik heb gekozen voor een bepaald type auto. En ik ben niet bereid om €100.000 bij te leggen, omdat ik met een Ferrari wil. En misschien heb ik ook de centjes niet. Dus ik loop het risico dat ik met een lagere motor niet bovenaan kom te staan. Maar wat wij eigenlijk doen in onze hele approach van Summerview is op het moment dat wij überhaupt gaan beginnen met reporting, en dat wil ik jullie ook allemaal van harte meegeven, is van tevoren eerst te gaan controleren, oké, het succes wat wij nastreven, hebben we dat goed gedefinieerd? Hebben wij ook de risico's inzichtelijk gemaakt, hè, ook richting alle andere stakeholders, zodat we ook later kunnen zeggen van, joh, dat hebben we bewust niet gedaan. Want dat risico hadden we op dat moment gezien als ja, niet zodanig en waren we bereid die accepteren. En we gaan alleen maar ontwikkelen op de punten waar we ook echt daadwerkelijk het risico kunnen mitigeren. En alleen het risico wat bijdraagt aan ons succes. En wat wij daarnaast nog eens doen, en dat is meer in de techniek,
Wij bieden dan ook nog eens in de hele data warehouse omgeving van data extracten. Dus dat is het ontsluiten van de data tot en met de presentatielaag. Op alle vlakken kunnen wij aangeven van oké, dit is wat er is gebeurd op de business requirements. Dit is gebeurd op de rules. Hè, dus de regeltjes van prijs keer volume wat ik net aangaf. Hè, of andere meetwaardes die daar hebben plaatsgevonden. We kunnen laten zien welke versies we gebruiken. Ook heel erg belangrijk, want als we kijken naar Power BI en je laat daar data zien, dan is het ook natuurlijk heel belangrijk dat je eigenlijk met elkaar afspreekt. We willen één versie van de waarheid. En vaak zie je in de datawereld dat er heel veel bronnen worden ververst. Als er een nieuwe kolom wordt bijgevoegd, ja, hebben we dan een nieuwe versie of niet? Dat zijn allemaal elementen die eigenlijk invloed hebben op je uiteindelijke rapportage. Nou, wat wij verder van belang vinden is, kijk, je kan alle risico's afnemen of je selecteert er een aantal die er echt toe doen. Nou, Agile, Scrum, jullie kennen dat allemaal. Ook dat wordt dus van tevoren, als we Power BI überhaupt gaan opstarten, wordt dat goed geanalyseerd wat we daarin willen doen. En ons guiding proces is erg belangrijk en dat wil ik ook met jullie vooral delen. Wij zien in de praktijk, voordat we überhaupt rapportages gaan maken, is dat het op het gebied van documentatie toch niet op haar best is. Nou, wij adviseren eigenlijk altijd, gebruik nou de industriestandaarden. Gaan we niet vanuit de eigen koker, op eigen Word Excelletje, op eigen Word formats, eigen Excelletjes. Al dit soort belangrijke informatie als business rules, requirements, definitie tot succes, risicoanalyses, ga dat nou alsjeblieft niet uit de eigen portefeuille maken waar geen industriestandaard achter staat. Waarom niet? Omdat de overdraagbaarheid hartstikke lastig is. En daar wil ik eigenlijk ook een beetje mee afronden, want die overdraagbaarheid is cruciaal voor reporting. Namelijk, je wilt dat business kan overdragen wat zij willen en waar het succes is. Maar je wil ook dat IT kan overdragen wat zij hebben gebouwd door middel van documentatie van beide kanten. En waar wij voor pleiten en wat ons systeem ook verder inhoudt, is dat elke stap die wij nemen binnen dit proces, ja, alles wordt gedocumenteerd, letterlijk alles. En ja, wij laten dus alle stakeholders de mogelijkheid om te kunnen begrijpen wat IT nu doet en wat de business nu doet. En sterker nog, wij verplichten zelfs om de business akkoord te geven op de elementen die de IT heeft ontwikkeld. En vervolgens hebben we daar dan de link die wij uiteindelijk bouwen naar de Power BI omgeving. Hier willen wij het eigenlijk weer houden. We zijn iets eerder klaar. Nou, dat vinden wij altijd prettig om voor de tijd in principe klaar te zijn. Wat wij mee willen geven zijn een aantal elementen. Dat is vooral dat als we naar reporting kijken, dat we niet alleen maar check naar de tool Power BI kijken. Zorg ervoor dat je basis goed is. Er zijn menig stakeholder tegenwoordig die invloed hebben op een report. Dus niet alleen de finance afdeling, maar sales, HR, etcetera, die willen allemaal steeds meer data tot zich hebben en door data gedreven beslissingen te kunnen maken. Belang daarvan is 1. Het succesdefinitie. 2. De informatieasymmetrie te mitigeren tussen de business en de IT. Dat is cruciaal. Vervolgens de opbouw van het hele systeem, dat ook de business inzage heeft in elke stap van het data warehousing tot en met de presentatielaag. Dat ze daarin kunnen kijken. Ik kom nog één hele relevante vraag. Ja. Dat is de vraag van hoe zorg je er nou voor dat de business begrijpt waar ze akkoord op geven? Ja, dat is een hele goede vraag. En die kan ik ook beantwoorden. Kijk, de business die moet gaan definiëren waar het succes zit. Nou, ik geef bijvoorbeeld vanuit de BABOK. Dat staat voor Business Analyst Body of Knowledge. Daar zijn allerlei methodieken. Die kan men gewoon vinden. Zijn industriestandaarden. Hoe je dus vanuit de business heel goed kunt definiëren wat je wil. Nou, wat wij daarna nog eens additioneel doen, is wij ontwikkelen eigenlijk het hele systeem op basis van BDD. Bernard, Dirk, Dirk. Dat staat voor Behavioral Driven Development. Waarom behavioral? Namelijk, wij willen in de eerste instantie nog helemaal geen code schrijven.
Wat wij willen, is dat wij vanuit de business kunnen aangeven van als een manager wil ik dit en dit, omdat, zus en zo en dit en dit. En we schrijven dat in de BDD-taal. Waarom? Omdat dat heel erg lijkt op de if-then-else methodologie bij de IT-kant. En wat wij vervolgens doen, is een groep creëren, is bij ons verplicht. Wij noemen dat onze eigen hexagon group. Daar zit altijd een developer, een tester, een programma manager en een product owner. En ook een architect, dus 5 personen. En die keuren dus eigenlijk het document goed die de business moet afleveren. Waarom? Omdat in datzelfde gesprek wordt gevraagd aan de developer, aan de architect, aan alle stakeholders. Begrijpen jullie wat hier staat? Alvorens het überhaupt naar IT gaat. Waarom? Even weer het voorbeeld vanuit de garage geredeneerd. Ja, als een IT'er hoort van, ik wil het maximaal beveiligd hebben. Ja, wat is maximaal beveiligd? Het kan best zijn dat als de IT'er daar niet meer informatie over krijgt, dat het project heel lang duurt en dat op een gegeven moment de product owner zegt van, ja luister eens, hoe kan het nou zo lang duren, die beveiliging? En het blijkt dus achteraf dat de IT'er maanden heeft gespendeerd en eigenlijk het heel World Wide Web heeft uitgesloten om überhaupt daar bij het rapport te komen. Terwijl, misschien was de definitie van ja, maximaal beveiligd, is ja, alleen die en die afdeling hoef je niet bij op basis van de Active Directory. Ja, dit zijn hele kleine finesses die extreem belangrijk zijn. Dus hoe wij dat doen, is om het antwoord te geven, wij gebruiken dus onze BDD-taal om de aansluiting te vinden bij IT. En IT doet exact hetzelfde. Dus die schrijft hun technical ontwerp ook in de BDD-stijl. En daardoor krijgen wij dus de brug tussen business en IT. Om af te sluiten, het is 1:30 nu. Wij danken jullie allen voor jullie aandacht. Tijd is kort. We zijn wel bereid om dit vaker te gaan doen, ook om toch vanuit onze kennis en kunde zaken te delen, zodat jullie allemaal daar iets mee kunnen doen. Op onze slide zien jullie ook hoe jullie ons eventueel kunnen bereiken. Wij zullen deze presentatie nog naar jullie allemaal toesturen die hier aanwezig zijn. En jullie zullen ook daarmee de presentatie ontvangen en een dataset van Ruben. Ja, de dataset die ik gebruikt heb voor de opzet voor de basisrapport, die krijgen jullie opgestuurd. Dus dan kunnen jullie zelf ook meespelen met Power BI, hoe dat werkt. En als er vragen zijn, kunnen jullie ook bij ons terecht ervoor. Ja, nou, wij hopen dat jullie in dit uurtje hebben genoten. Tijd is heel kort. Wij begrijpen dat sommige dingen heel snel zijn gegaan. Ja. Schroom niet even met ons contact op te nemen. We kunnen op bepaalde specifieke elementen inzoomen. En dan wensen wij jullie een ontzettend goede dag voor vandaag. En wellicht tot ziens. En we danken jullie. Thank you.